ons praat nou so, excuse, ek praat nou so weer tussen van die karre en die goed wat zo breekt. Hulle sê mos die auto onder die motortje geleid. Van die ou Fiatjes gehad waar die deuren nog zo op. Oh ja. Ja, van voor af achter. Als die deuren in die rij op gaan, dan gaan staan die motor. Ja. Dus hij een briek. En hij nou die staat er een stuk in, maar hij heeft al hier ingekeken en gezien. Nou, dat is een moeilijke werk om die ding af te. Maar hij doet dan nog achter maar daar bij de huis op 2 stukken rempjes op. Ik praat ook zo Engels-Afrikaans tegen elkaar, maar stukken standaardjes opgetrekt. En hij is nu met een oorpakje onder hem en mij sukkelen. En hij sukkelt. En hij begint talen praten. En hij begint zo later lelijk praten op die Fiat. En zo staat hij dan ook nog een goede man voorbij. Ik zal niet zeggen weer een dominee. En hij hoort nou die taal wat onder die bak, die karretje is. En hij draait daar om en hij stapt terug. En hij zegt, hij komt alleen zo op die kar van Madgaard. Nou kijk je die motorscherm en nou kijk je die die engine, die man die onder. Hij zegt, hey broer, je moet daarmee zulke talen gebruiken. Leer een beetje van Job zijn geduld aan die dag. Ja, ook kijk je van onder. Hij zegt, man moet niet van mij van Job vertellen. Job heeft nog nooit de 58 of 40 starter afgehaald.